Ronnie, weer lekker ruimte onder dit voor jou, hè? Altijd. Zo'n mietje. Ja, het mietje. Ja, het mietje. Ik moet zeggen, als ik inadem heb ik hier 1 millimeter over en hier eigenlijk helemaal niks. Dus het is een beetje onderuit schuiven en dan hou ik het wel uit. Het is wat het moet zijn, hè? Veel meer bezig en dit wordt het niet. Nee. En je tokkelt wel overal heen. En ik vind altijd het grootste klasseverschil, dat is niet van B naar C segment of C naar D segment. Nee, dat is van de fiets naar het A segment. Precies. Ik bedoel, je hebt een auto of je hebt geen auto. En als je dit hebt, je komt wel heel Nederland door en je kan op vakantie als moet. Dus... En wat vind je ervan, van de Mi? Het is heel erg basic, ja. Ja. Veel meer is niet, hè? Het tokkelt een beetje overal heen. Ja. Ja. Maar laten we eens even kijken wat er deze week allemaal voor nieuws was. AMG facelift. Ja, met wat interessante dingen. Het vermogen, denk ik, nou ja, het zal wel weer extra zijn. Ik denk niet dat je merkt, hè, want er zit 425 en nu naar 557 of zo. 557 inderdaad. Dat merk je niet meteen. Maar vierwielaandrijving, dat is wel nieuws. Ja. Dat is wel bijzonder en het zorgt ook voor iets heel, heel opmerkelijks. Hmm. Heb je die sprinttijd gezien? Ja, ja. 3,7 seconden. Ja. Vonden daar een RS6 snel met, dat is het 3,9 of ook 3,7 of zo, maar nu ook de E63. Kan je hem overigens wel nog achterwielaandrijving krijgen of moet je vierwielaandrijving De sedan kan nog wel met achterwielaandrijving, maar de Estate is altijd vierwielaandrijving. Oh ja, maar dus burn-out kan bij AMG. Ja, precies, dat maar dat is ook beetje... zielig voor die honden achterin natuurlijk. Ja. Het valt me wel altijd op bij die AMG dat die een beetje wordt vergeten in het geweld tussen de RS6 en de BMW M5, vind je niet? Daar, mensen hebben altijd over die twee en die E63 wordt een beetje vergeten. Ja, het zwemt er een beetje tussenin, hè? Ja. Ja. Vind ik ook wel dat die AMG voelt wat meer als tuning toch vaak. Terwijl die RS6 en die M5 die zijn zo ontworpen vanaf de basis. En een E, zoals het oogt ook, het is iets meer aftermarket. Wel hoog niveau, maar... En zo ziet het er ook uit ook, hè? Ja, ik denk wel dat het een bewuste keuze is, hoor. Binnenklant ook, iets meer laten zien van, kijk eens even wat ik heb. Weet je, ja. Is natuurlijk ook een beetje typisch Mercedes-klant. Ja. Maar ja, eerlijk gezegd, het zal weer aan mijn onbehouden inborst liggen. Ik vind ze gaaf. En dan ander nieuws over PSA. Dat gaat niet zo lekker daar, hè? Nee, dat gaat wel erg hard, hè, inmiddels. Ja. Hoe komt dat, denk je? Hoe komt dat? Geen toeval, hè? Koreanen komen hard op en zo. Ze blijven vaak relatief duur. Ja. Dus een 308 was nooit een goedkope auto. En kun je een Kia Ceed nemen voor mij? Ja, toch hebben ze best een breed gamma aan auto's, weet je wel. Ik zie niet echt aan dat daar echt het probleem ligt. Maar die MPV's doen het ook nog aardig, toch? Zo'n 3008, 5008. Ja. In Nederland in elk geval volgens mij wel aardig. Maar iets als 508, dat is voor mij nu alweer over. Precies. Ja, wat ik ook begreep uit ons nieuwsbericht dan, is dat er vanwege de sancties, internationale sancties tegen Iran, en daar gaan heel veel Peugeots heen, daardoor komt dat het aantal verkochte Peugeots internationaal gezien enorm gekelderd is. Ja. Maar goed, het blijkt natuurlijk dat... fabrikanten ook weinig gaan natuurlijk. Precies, maar het blijft natuurlijk dat er volgens mij een ander probleem aan ten grondslag ligt. Wat het dan precies is, weet ik niet. Of het mismanagement is, maar iets gaat daar niet goed. Ik denk gewoon dat ze de komende jaren... Foute keuzes bedoel jij of zo? Ja, enorm moeten gaan inzetten. Ik bedoel, die nieuwe 308, die moet spot-on zijn. Die moet zo goed zijn, want de concurrentie is moordend. Ja, en ik denk dat ze gewoon een beetje te veel op hun lauren hebben gerust. Maar goed, er zit wel weer iets nieuws aan te komen natuurlijk. De nieuwe 2008 is afgelopen week gelekt. Ja, we natuurlijk een prijs gezien en een concept. Ja. Zo'n kleine SUV. Nou ja, moet je hebben, want dat loopt als een trein in dat segment. Hè? Mensen willen blijkbaar hoog zitten en zo. Ik vond dat hij wel aardig uitzag trouwens. Ja. En het andere nieuws, wat vond je daarvan? Dat, dat in Le Monde in Frankrijk is gezegd dat PSA Opel als volledig merk moet overnemen. Ja. Wat vind je daarvan? Ja, weet je, als ze uit de Franse politiek komt, dan heb ik zoiets van, moet je niet te serieus nemen, want die overschatten hun rol op het wereldtoneel een beetje vaak. Ja. Kom op, het is allemaal... Dan haal je als kwakkelend merk een ander kwakkelend merk binnen. Ik weet niet of dat een goede basis is. Nee. En politiek moet zich eigenlijk niet bemoeien met industrie. Dat is allemaal iets chauvinistisch vaak, vind ik. Dus het merk moet op eigen kracht leuke producten maken, leuke Peugeots. Laat ook dat zo'n 208 GTI straks goed is, dat zo'n 2008... goed is en dat Peugeot daarvan heeft en niet van politieke inmenging. Inderdaad, investeren en niet zeuren. Ja. Duidelijk. Hey, en dan het woord van de week, staffelen, belastingen. De bijtelling, ja. Dat is wel een beetje jouw terrein natuurlijk. Ja, het was afgelopen weekend natuurlijk. Zij weken zat op Radio 1. Kijk, het was niet echt nieuws. Nee. Ik heb dat al geschreven. Eind 2011 heeft hij al gezegd dat hij dat van plan was. En hij herhaalt nu alleen dat hij dat van plan is. Dus waar mensen over verbaasd zijn, daar ben ik dan een beetje verbaasd over. Mm-hmm. Je kan zeggen, het is een nieuw kabinet en hij gaat het nog steeds doen. Nou, dat is een beetje een soort van nieuws. Maar ja, het is eigenlijk heel logisch. Hè? Vroeger is het al geweest. Dus hoe meer kilometer je privé rijdt, hoe meer bijtelling je betaalt. Alleen dat was een apprehensief drama. Ik wilde net zeggen, het wordt nog veel fraudegevoeliger. Ja. Maar het idee is nu hebben we moderne GPS-systemen. Die kan je gewoon inklikken, privé rijdt ja of nee. En dan hoef je het allemaal niet bij te houden en dan is het makkelijker. En kijk, de reden dat ze het doen,
Dat is uiteraard om meer geld binnen te halen. Ja. Maar waar is dat vandaan? Dat is niet van de mensen die bijtelling, dat is van de mensen die nu geen bijtelling betalen. Precies. Dus mensen die nou buiten de bijtelling halen, want een dikke BMW, dat is veel te duur. Maar als jij nu zegt, die gaat bijvoorbeeld voor, ik weet het aantal niet, 10.000 kilometer per jaar. Als je daaronder blijft, dan ga je 5% bijtelling betalen. Mm-hmm. En dan kan het eens voordelig zijn om de auto wel in de bijtelling te zetten. Nou, dan houdt de overheid natuurlijk meer geld. Vind jij het een verbetering of niet? Nou, dan moet ik eerst de tarieven zien. Want het zou oneerlijk zijn als het, wij spreken het zaak, maak je 50.000 per jaar privé, dan moet je ineens 40% bijtelling gaan betalen. Ja. Dan denk ik, ja, weet je, dat wordt niet reëel. Dus daar dat denk ik een beetje voorzichtig in. Het wordt wel weer een regel erbij en dat is wel tricky. Oké, en dan de laatste nieuwigheid van deze week. De nieuwe Lexus IS is eerst gelekt en toen helemaal officieel bekend geworden. Nou, jij hebt al gereden. Ja. Jouw auto. Ja. In de States. Ik moet zeggen, ik had niet verwacht dat hij er zo bruut uit zou zien. In de zin van verrassend. Weet je, die koplampen. Want hij was natuurlijk toen wij hem reden nog helemaal gecamoufleerd. Ja. En natuurlijk die grill die we natuurlijk in Parijs zagen, ook op de LS en op die concertcar en zo. Dat, ja. Maar die achterlichten, jongen, ik heb toch echt over dat tape lopen voelen, maar ik had niet kunnen bevroeden dat ze er zo echt zo bizar uit zouden zien. Ik vind het wat. Maar hoe reed die? Wil jij het al vertellen? Ja, nou, ik vond het een hele volwassen auto. Heel, heel solide stuurgevoel en ruimte, daar koop je hem nog steeds niet voor, laten we eerlijk zijn. Maar het is wel gewoon een lekker dynamisch ding. En ja, ik ben wel gecharmeerd van het uiterlijk, vooral omdat ik denk, ze hebben lef. En zeker als ze hem onder die 95 gram CO2 weten te krijgen, krijg je 40% bijtelling in de Nederland. Ja, dat wordt, dan wordt het een knaller. Dan gaan we des met de CT200, dan gaan die verkopen. Dan ineens is Lexus eindelijk, na 15 jaar kunnen ze in deze moment dingen gaan doen. Zou het zijn. En wedden dat heel Nederland, zakelijk rijdend Nederland, dan ineens die Lexus IS een hele mooie auto vindt. Ja, zo gaat dat. Dat bijtelling, ja. Hey, en dan nog iets, kwam er een bericht naar buiten afgelopen week dat de BOVAG onder andere zich zorgen maakt over de staat van onderhoud van het Nederlandse wagenpark. Vanwege de crisis dat mensen een hand op de knip houden en dus geen onderhoud meer laten plegen aan een auto. Ja. Ja, ik denk dat de BOVAG zich vooral zorgen maakt over het feit dat dat hun omzet kost, niet zozeer de veiligheid. Maar goed, ze hebben dan nog een punt, hè. Natuurlijk bezuinigd op onderhoud komt de veiligheid niet ten goede. Nee. Ja, wat denk je zou het nou zijn? Mensen langer doorrijden op versleten bandjes en zo? Dat zou me niks verbazen, maar aan de andere kant, joh, weet je, het APK die dicht zoveel af natuurlijk. Hè? Ja. En als ik zo om me heen kijk, het staat er allemaal behoorlijk netjes bij, hoor. Dus volgens mij is het gewoon een mooie truc om eens wat meer omzet te genereren. Zou het deze zijn, denk je? Ik hoor nog geen kraakjes en rammeltjes, maar kan geen kwaad om even te laten dubbelchecken dan. Dus toch gewoon formaat hebben. Het mietje. Ja, ons eigen Hoeveel staat er nou op? Mietje. Bijna 25.000. Tijd voor wat check-up. Eens even kijken. Even langs de dealer.